Een hele goede middag allemaal, welkom bij een nieuwe video. Vandaag neem ik een filmpje op samen met mijn vriend. Hij gaat vandaag mijn haren knippen. Heel spannend. Vanochtend heeft hij al zijn eigen haren geknipt. Dat is gewoon chill, want hij knipt al vaker jongens. En dan kan hij nu ook gewoon zijn eigen haren knippen, zodat hij niet met een bos haar rondloopt. En nu gaat hij mijn haar knippen. Hij heeft ook al een aantal YouTube tutorials gekeken hoe je meisjeshaar, haren van vrouwen kan knippen. Dus ik ben super benieuwd hoe hij het met mij zou doen. Dus ben je benieuwd naar de resultaat? Vergeet dan geen blauw duimpje omhoog te doen. En te abonneren op mijn kanaal. En blijf vooral kijken. En dan gaan we nu beginnen. Spannend! Kaal toch? Shut up. Ben je klaar voor? Ja. Ik denk wel dat je het kan. Easy peasy, man. En anders, je bent ook al 2 maanden thuis. Dus dan kan het mooi even aangroeien. Oh my god. Echt strak, hè? Nog strakker? En anders komt het... Dit? Ja. Ben je zeker? Ja. Anders komt het in mijn... Oké. Okay. Oh, die grijze haar. Ja, ik heb echt grijze haar. Heb je geen borstel nodig? Huh? Oh, kan. Oké. Okay. Daar heb ik elastiekjes en een knip klaargelegd om het te verdelen. Oké, okay, dit is de lengte die ik nu heb. Maar ik moet gewoon helemaal naar achter lopen, zo lang is het. En zo meteen laat ik zien hoe het is geknipt, of course. Nou, nu na een kwartier gaan we eindelijk beginnen. Mijn haar heeft hij heel mooi verdeeld. Kijk me in. Wow, knippen die handen op. Dat is wel grappig. Oké, okay, wat gaan we eraf doen dan? Op hier? Ik zie het, je moet het naar voren brengen dan. Ga je stukjes naar voren brengen. Dat zie ik niet. Wat wil je zeggen? Kijk, je moet het zo doen, zeg ik, naar voren brengen. Nou, wil je dat hier? Doe maar tot zo, ja. Of ben je nog zo? Naar achter lijkt het dan nog korter, hè? Ja. Doe maar eerst zo. Doe eerst zo'n helft van de helft van de helft. Oh my god. Ja, easy peasy man. Ik snap echt niet waarom we het niet allemaal van de linker doen. Nee, je wil gewoon goed knippen. Wat dik, al je haar op het kaal, kaal. Maar er gaat wel heel veel doden vanaf. Bijna allemaal bruine haar gaat erop. Ja, ben je gewoon weer echt zo wat zwaar. Hè? Ja, maar ik wil eigenlijk weer blond, daar baal ik nog van. Maar ja, ik kan helaas naar de kapper. Klaar om dit wit om naar voren te laten doen. Ja. Zo, kijken. Naar voren? Babe. De helft van die bruin. Dit is echt super kort. Dit is echt kort. Frank als pootpril. Frank, kijk als dat. Wat dit? Kijk, deze is echt korter dan die hoor. Hè? Huh?
Die is korter dan die, of niet? Helemaal niet. En niet nog korter, doe de laatste maar van zo. Dan ga ik spijt krijgen. Nee, nee, is wel. Oké, dan gaan we een stukje vol. Ik heb er helemaal warm van. Nu gaan we verder. En ik ga nu eerst even een hele stuk eraf halen, want dit ding is echt lang. En daarna ga ik dat netjes afwerken. Ja, maar hoe ga je een stuk, hoeveel? Ja, wel gewoon een stuk, wel iets eronder, hoor. Mag ik zien eerst? Nee, hoeft niet. Ik zit zo'n stuk eronder. Is de camera aan? Ja, ja. Okay. Toch? Ja. Toch? Nee! Ja. Het is ziek, laat zien. Nee! Klaar, ik ben klaar. Dat is echt wel kort. Hè? Maar dit is nog veel, er gaat nog veel meer vanaf, hè? Oh my god, oh my god. Oké, laat zien, dat is naar voren. Er gaat nog veel meer vanaf. Ik denk dat het helemaal meer. Ja, ik laat alleen. Ik kan alleen maar de onderkant, onze kant aan, hè? Valt eigenlijk wel mee, want kijk, dit is de andere lengte. Oh, jij ziet hem al. Ja. Dit is die, hè? Die heb ik weggeschoven. Dit is het. Ja. Oh my god, ik heb zo kort haar nu! Ja, hoe is dat wat kort? Ja, weet ik, maar het is echt. Ik niet in mijn slippers. Oké, nu moet je het in section verdelen. Ja, die seks vind ik zo onzin, jongen. Ja, maar dat ga je wel doen. Ja, ik lijkt het niks. Oh my god. Oh my god, ik voel gewoon hoe kort het is. Babe, laat me niet in de steek, hè. Dank je. Don't let me down. Stressen. Stress is niet goed. Ik krijg nog meer grijze haar dan ik al heb. Heb je wel goed die andere lengte ook erbij? Hey, hoe ben je te vertellen, G? Nee, stop, maar waarom wordt die andere lengte nog korter? Kom. Je moet echt nog maar een heel klein stukje van af, hè? Ja, nee. Mijn hart doet eigenlijk pijn. Zo. Saan? Wat saan? Dat went quick. Ik
kan ik wel gewoon mezelf, want ik zie het nu. Ik heb iets meer, dat is nog wel drie in drie delen. Kan jij dat? Nee, vraag me niet of je binnen wel wat kan zien. Ik heb alles van. Zo. Heel zon maken alles, hè? Of niet? Jij kan een beetje trots zijn, we kunnen even voor ons eten. Hé! Hey, kan je voor ons eten maken? Eten maken? Nee, je moet toch lunchen? Oh ja. Ik heb zin in barbecue. Ik zeg eerlijk, dat is wel goed, hoor. Wil jij dan stofzuigen overal? Ja. Yes. Maar je weet hoe die plukjes voor moeten. Ja, dat zit ik ook aan het denken, maar doe maar gewoon niet. Dat hadden we nog later een keer bij, dan moet ik even checken op YouTube. Want zeg maar die voorste pluk, inderdaad, doen ze, dat doen ze via voor. Maar ik denk dat niet. Ik zoek gewoon die haren en ik maak gewoon iets korter. Ik zeg wel eerlijk, maar voor mij kan ik gewoon voor de andere dan je haar knippen. Mm-hmm. Ik hoef alleen maar te ver. Ja, klopt. Ze ziet er goed uit, hoor, of niet? Hoe je bent of keert. Nu de rest, hè? Mm-hmm. Oh. Moet je zomaar trekken aan mijn haar? Dus als je ziet, het is niet zo lang. Nee, klopt. En deze zijn alsnog wat korter. Die mm-hmm. moet je denk ik wel bij kunnen nemen. Want zijn die nog dood? Ja, ik weet eigenlijk niet. Maar dus, zoals je ziet, die gaat zeg maar zo naar beneden. Gewoon zo? Ja. Wauw, eentje man. Dan maar eens van die blikjes goed. Oh mijn god, dat is echt kort! Wat beter zo, man. Wat gezonder. Het is hey? Ja, gezonder, hè? Oh my god! Oh my god! Oh, kijk. Hoe kun je deze type pakken? Alles valt op de grond. Alles valt mis. Prikkelpaal. Is het dat?
dan nu ga ik het meestal zeg maar zo schuin knippen, dat het me in de haar valt. Wat heb je bedoeld? Mm-hmm. Beetje naar toe trekken. Zeg maar. Mm-hmm. En dan worden meestal de, deze plukken zeg maar ook wat korter, omdat je het zo een beetje zo knipt. En zo niet van daar al, Kiel. Kijk, zie je nog gewoon. Ja, Kiel, dan moet dat, je moet toch zo deze lijn trekken, of niet? Ja, eigenlijk wel, ja. Weet je zeker dat ze dat doen? Jij doet het niet mooi. Kiel. Ja, op zich, je doet het wel een beetje. Wil je zeggen doen en dan zeggen je doet het niet mooi? Nou, dat is wel goed. Wat het zeggen zie. Kijk, Barber B-O-B-B-Y. Ik ben ook niet blij ermee hoor. Ja. Het is een beetje ongelijk, maar dat maakt niet uit. Ik ga er nog zo aan kijken. Oké, mensen. Dit is het eindresultaat. Super kort. Het is echt heel warm afgegaan. Oh, haar oranje haar is weg. Bijna. maar kijk even op de grond hoeveel haar eraf is gegaan. Kapot veel. Snap je. Dus het is helemaal gezond. Wat vind je ervan? Nou. Moet u contant betalen of wat u pinnen? Ik wil pinnen. Oké, 100 euro. 100 euro, maar SG! Hey mensen, dit is het eindresultaat. Ik ga mijn haar nu even wassen met shampoo en conditioner. Even stylen en dan laat ik jullie het volledige eindresultaat zien. Ja, momentje. En dit is het eindresultaat, mensen. De lengte is echt goed. En ik vind dat dit goed gedaan heeft voor de eerste keer. Alleen kijk, hiervoor het plukjes hebben wij, zei ik tegen hem van doe het maar gewoon. Ik zie wel dat het niet echt mooi overloopt. Maar goed. Dat komt er goed verder. Ben ik helemaal tevreden met mijn nieuwe koep. Kijk, echt heel dat het mezelf. Maar het is gewoon een mooie lengte. Lekker gezond. Vol voelt het ook aan weer. Ik ben helemaal blij. Babe. Ben je blij met het eindresultaat? Mooi. Oké, toppie. Nou, vond je het een leuke video? Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. En je te abonneren op mijn kanaal. En bedankt voor het kijken. Doei!